Fabio Sporksleede, afgelopen zondag je eerste basisplaats van het seizoen uit bij FC Utrecht. Dat moet een lekker gevoel zijn geweest. Ja, een heerlijk gevoel. Ik heb er lang op gewacht en uiteindelijk ben ik heel erg blij dat die basisplek nu zover was. Ja, het was je eerste basisplek. Je mocht bij Feyenoord uit al even invallen. Het was geen makkelijk begin van het seizoen voor jou, hè? Nee, het zat allemaal even tegen. Eerst met de blessure. Toen ik terug was, moest ik even achteraan in de rij aansluiten. En toen heb ik gewoon hard geknokt om de trainer weer te overtuigen dat ik minuten moest krijgen. En nu ben ik gewoon blij dat het eindelijk zover was zondag. Heel even terug naar die wedstrijd tegen Utrecht. Uiteindelijk 2-2 geworden. Het was een spectaculair duel, kunnen we wel zeggen. Ja, ik denk dat twee ploegen die qua achterban ook wel een beetje op elkaar lijken. We willen strijd, we willen vechten. En ik denk dat ook wel leidde niet altijd tot kwalitatief goed voetbal. Maar zeker wel tot een hele mooie wedstrijd. En uiteindelijk kansen over en weer. En met 2-2 uit bij Utrecht konden we uiteindelijk wel leven. Nu kijk je vooruit en train je richting VVV uit. We mogen toch zeggen, ondanks de goede start die VVV gehad heeft, een directe concurrent. Oftewel, een belangrijke wedstrijd weer voor NAC. Ja, absoluut. Zo beleven we het ook. Zaterdag is gewoon een moment waar we naartoe leven en waar we er ook zeker moeten staan. Het gaat daar alleen om de 3 punten. We bereiden ons nu zo goed mogelijk voor. En voor jou de focus op zoveel mogelijk minuten maken en hopelijk zoveel mogelijk basisplaatsen. Ja, ik hoop dat de wedstrijd tegen Utrecht het begin was van nog veel meer basisplekken dit seizoen. Ik moet gewoon hard blijven werken op de trainingen. En trainen laten zien dat ik het heel graag wil. En dan hopelijk volgen er nog heel veel mooie wedstrijden.